Is Jel er ook? Is Jel er ook? Want wij hebben namelijk 2 cadeautjes. En daarom zeiden wij in Jel. Wij komen even van de vrouwen van nu. Maar een stok van oralmeter. Dit is de laatste oralmeter, de laatste keer dat wij zo'n oralmeter aanrollen. Dat is fantastisch wezen. Dat is fantastisch wezen. En ja. om deze stok hing het een knapzak, maar allerhande lekkers. Als je hem er dan nog eens even op uitneemt, dan kun je hem wat lekkers meenemen. Je kan er op de hoed zitten in, op de nutten. Er is een kuienroute in, een wandelroute. We kennen niks, maar je kan wel wat of Marmekoor of je noeg in oor uit. Dus dat is het idee. Even erop uit en in september komen we weer bij elkaar. Maar zijn je dit dan ook leuke dochter? Ja. Dan moest hier even komen. Nou, goeie. Kijk eens, op 1,5 meter, we hopen van de herfst. Je mag de hele boel pakken. Compleet moest Ja, dan kun je mooi erin. Wat maakt wel nou? Nou, dit is gewoon aardig iets van een vrouw. Van een kuierke en een fietsdagje en er zit wat versnaperingjes in en een fietstocht en een kuiertocht. Wat leuk! Nou, geweldig! Hey. Ja? Nou, jij! En we hopen dat we een verrassing! We hopen dat we na de vakantie weer wat organiseren. Ja, dat hoop ik. Ja? Ja. Doen we dat? Ik ben al ook mooie ideeën. Oké, nou helemaal goed. Wij, goed. Ja? Geweldig! Leuk! Na de vakantie maar gauw een keer bij elkaar. Ja. Jo, eerst doe je vakantie. Jo, graag hier. Geweldig! Wat sappig! Afra, goeiedag. We hebben er vooral voor nu een presentieparty. Nou, dat is en leuk. dat doen we even op 1,5 meter. Een knap zak. Ja, wat leuk. Maar ze staat in Zo? Ja. Oh, even van december, even nog een aardig. Die was leuk. Schimmelkoor, dat is vaak net. Nee, dit is wel. Het is goed, het begint alles weer, hè, straks. Gaan we door. Dan hoop je dat je het half minuut. Ja, maar er zit wat naar iets in van de club. Wat leuk. Dit is dan schimmelkens en dan beheerbal. Ja. Oké, nou de stok nog even voor. Nee, het is de knapzak. Dat hoort bij elkaar. Ja. Ik doe dus zo met de caravan. Ja, ik doe het zandland. Kan ik zo het land in. Nou, hartstikke goed. hey, fijne vakantie. Ja, bedankt. Jo, hoi. Hoi. Ja, dat is ik zo. Nou dan, borstel dit haar voor je even, Jan. Een knapzak. Een knapzak. Ja, maar van een plattelandse vrouw. Ja. Ja, toch wel heel goed zo. Goed zo. Leuk. Ja, ik ben weer vrolijk geschreven. Nou, Surzon, dit is de laatste oralmeter. Ja, oké. Ja. Er zit een lekkere knapzak in. Als ze zegt, je wint, als er staat een kerst. Hij heeft al semi. Echt wel semi? Ja, wat leuk. Mooi. Dan komen we even brengen. Een knapzak onder een stok van oralmeter. En dit was de stok hetzelfde. En we hopen dat dit de laatste keer is dat we die oralmeter gaan. Nou, wat En we kunnen net bij elkaar komen, maar misschien kun je lietse droepjes wat doen. En daarom hebben we een knapzak vol maar lekkers. Een wandelroute, een fietsroute, een kaartje van u gewoon. En dan hopen we dat we in september weer bij elkaar komen kunnen. Wel net zo'n leuke kerst. We waren er nou nog net om. Het is eigenlijk correct wat de gauw nou om bij elkaar te komen en dan maar je stil zitten en dan kun je net bewegen zijn. Dus door dit nou, kun je hem zelf even erop uit. Hartstikke mooi. Heel leuk. Oké. En dan hopen we dat september weer dat Ja, daar leg je was. Ja, daar leg je Keer vanuit. Daarom, zei. Hey, goeie zomer. Dankjewel. En op gauw. Hoi hoi.